Mijn naam is Monica Leon. Voordat ik naar de kerk kwam, was mijn leven helemaal leeg. Mijn binnenste was helemaal leeg. Ik had geen vrede. Ik moest 's avonds altijd huilen. Ik voelde me een soort alsof ik depressief was. En ik begreep niet wat allemaal aan de hand is met mij. Want ik huilde, maar ik huilde voor niks. Ik snapte niet waarom ik huilde. En op een gegeven moment kon ik het niet meer volhouden. Toen had ik besloten van ik ga naar een helderziende om te gaan kijken van wat ik kan doen om deze probleem op te lossen. Want ik had geen vrede met mezelf. Ik was de hele tijd alleen maar huilen, niks was goed. Ik was iemand die heel erg apart was. Ik praatte niet zo vaak. Ik had minderwaardigheidscomplex. En op een gegeven moment zei ik ook tegen mijn moeder, ik zeg, mama, ik wil gewoon mijn leven veranderen. Ik wil van deze gehuil af en deze verdriet wil ik ervan af. En toen had ik tegen haar gezegd van ik ga gewoon even naar de overkant. En toevallig was aan de overkant van mijn huis was er een helderziende praktijk. Toen heb ik gezegd, nou, ik ga daar naartoe. En mijn moeder zegt, nee, ga met me mee naar de kerk. En daar gaat God jou helpen. Nou, ik kwam naar de kerk. In het begin was het voor mij alles nieuw. Ik geloofde tussen haakjes, dacht ik dat ik in God geloofde en dat God met mij was. Maar toen ik in de kerk was gekomen, toen zag ik van, eigenlijk ben ik ver van God. Ik heb altijd in mijn gedachten gehad van, oh, God is met mij. Maar hier in de kerk heb ik geleerd van, je moet dicht bij God komen. En als je dicht bij God bent, dan heb je deze problemen niet. Toen begon ik te vechten voor mezelf. Ik dacht bij mezelf en ik hoorde getuigenissen van mensen. Toen dacht ik wil ook een verandering van leven. En het allerbelangrijkste was dat ik de geest van God zou ontvangen. Was wel een strijd, want eerst moest ik dan geloven dat God echt bestond. Dat hij echt met mij zou zijn. Ik ging bidden, ik ging aan God vragen. Mijn vader, ik wil van deze situatie af. Ik wil niet zo huilen. En niet alleen ik, maar ook mijn dochter, die ging ook heel veel huilen. Die had heel veel problemen met opstaan. En toen heb ik besloten om mijn leven aan God te geven. Ik zeg, mijn vader, ik wil een verandering van leven. En ik heb begrepen, als uw geest in mij is, dan gaat dat veranderen. Dus toen begon ik te strijden. Ik begon te strijden. Ik ging naar de dienst van vrijdag om bevrijd te worden van alle kwade, alle problemen dat ik had. En op woensdag ging ik om God meer te leren kennen. En zo bleef ik zoeken. En elke zondagochtend begon ik naar de kerk te gaan om meer van God te weten en meer van God te leren kennen. En ik begon te strijden. En op een gegeven moment was, ik herinner me, was op een Pinksterdag. En die dag, de pastoor zei, geef je alles, zoek God. Want als je die geest van God hebt, dan heb je alles. Dus toen dacht ik, nee, ik ga me alles geven. Ik ging bidden 's nachts. Ik heb gevast van het eten. Ik dacht, nou, ik ga vasten. Ik wil echt deze geest van God, want ik wil verandering van leven. En zodoende heb ik gebeden en gevast. En op een gegeven moment kwam de Pinksterdag. En toen heb ik gebeden en ik heb aan God gevraagd, mijn vader, ik wil dit echt. Ik wil uw geest hebben. En ik kreeg de Heilige Geest.
vandaag de dag kan ik zeggen, ik ben iemand die heel blij is. Ik ben gelukkig, ik huil niet meer. Mijn dochter die is ook veranderen, want met de geest, als je de geest van God hebt, dan krijg je kracht. Zelf als problemen komen, op dit moment, ik weet, problemen komen en God is met mij en ik zal het oplossen. Dus op dit moment kan ik zeggen dat ik blij ben. Ik ben blij, mijn familie is ook genezen, mijn dochter is genezen. Ik ben heel blij dat ik Heilige Geest heb. En kijk, nu op dit moment ben ik weer bezig met de vaste van Daniel. En de vaste van Daniel is een gelegenheid om mij meer sterker te maken. En iedere keer dat dat komt, dan doe ik deel aan de vaste van Daniel. Ik ben heel blij.